Ja, als ik geen tijdje kom voor controle en ik kom binnen, dan kiezen die. En die jou best maar een nummer genomen. Tenminste, die ervaring heb ik altijd. Ja, ik heb zelf altijd vaker in Lauwert wist, maar ja, dan is dit toch persoonlijker. En ik heb net het idee dat ik hier nou net goed behandeld word. De familie De Vries giet mij een gereisd het naar de Sionsberg. Ik al zit de inspectie van de Soenswaard er nou boppen op. Het ziekenhuis wil naksen in de joensoeren geen artsassistenten, maar alleen nog maar specialisten. Die waren likwijls van huis oproepen, in plaats van dat er, zat het nevens de regels mat, in het ziekenhuis slipt. Op bevel van de inspectie is dat nou oors. Ik woon zelf op 500 meter van het ziekenhuis. Ik was er altijd al. Uit het ziekenhuis waar ik in opgeleid ben, duurde het minstens een kwartier om van de ene locatie naar de andere locatie te lopen. Mijn huis is dichterbij. Maar toch zegt de inspectie, dat vinden we niet goed genoeg. Wij willen natuurlijk graag voldoen aan de eisen die ze aan ziekenhuizen in het algemeen stellen. Maar iedereen kan begrijpen dat voor een klein ziekenhuis dat echt veel lastiger is. Vraag is waarom het no wolk in en jij er net. Een kwestie van yield. Wij zijn 2007, 2008 toch een financieel moeilijke situatie terechtgekomen. En daar was ook een deel van de opdracht aan mij toe, zuinig met geld om te gaan. Ja, zo. Maar terecht, het is zo dat wat we nu doen, ben ik van overtuigd, zeker eerder was beter. En trekt u zich dat dan aan dat dat niet eerder geregeld is? Ik neem de verantwoordelijkheid daarvoor, definitief. Van de middag is al het personeel nog bij me roepen door de directie. Het boodschap hier wie mamakoor de schouders eronder zetten. Naast de directie is het voor het personeel vervelend dat ze nou negatief in het nijs komen. Het liep het wel als we het voor het liedste ziekenhuis van Nederland hield die dreger om de holle boppenwetter te houden. De voordelen van een klein ziekenhuis sneeuwen zo wel helemaal onder en dat vind ik heel jammer. Ik denk dat wij samen in de regio een fantastisch ziekenhuis hebben, wat altijd al heel veilig is geweest. Sterker nog, in de nacht krijg je hier ervaren krachten en overdag ook. Dat vind je niet zo snel ergens anders. Dat moeten we niet vergeten. We doen het met elkaar hier.